Sefke. Hier is Supermarkt. Hier is de Haarhof. En hier is Pisa van mij. Maar dat laten we toch niet gebeuren? Wat is dat dan nou? Niks ervan. Veermaken geleden. Bik ik je. Zo is dat. En we hebben weer het initiatief, denk ik. Of niet? Zo is dat. Veel laten dit niet gebeuren. Nee. Veel zorgen voor gelijk. Ja. Met ze nog. Ons eerste liedje. Oh, schat, ja, dat.